Is it koken? Oh, wacht, dit was ook... Wat is het? Kijk, we zijn maar op. Kijk op. Kijk, Nettie. Ja. Ja. Zij ook weer van die boekjes. Ja, ik ben er weten. Luister, wat het lijkt is actually alsof zij weet hoe we precies terugkomen. Ja. Yes. Maar jullie gaan nou so rukkie besig hou. Sy geniet dit. Sy maak hom nou. Ja, sy maak hom bakkies so. Het jy al vol?